Op 13 juli vond in Venlo op het Schouwburgplein de kunstmarkt plaats. De 13e editie alweer. En wij praten met Alice Huis en Els Arians over de kunstvladder. Leg eens even uit, Alice. Wat houdt het helemaal in? Nou, het is zoals je ziet een kunstmarkt waar we dit jaar 60 kramen hebben waar kunstenaars staan en hun kunst tonen, verkopen. Wat voor kunst kan men hier vinden? Eigenlijk alles. Schilderkunst, keramiek, edelsmeden. Dat zijn ook wel bijzondere dingen. Ja, we hebben ook recyclekunst, wat ik zelf heel bijzonder vind. Daar worden bijvoorbeeld van oude instrumenten worden weer lampen gemaakt. Of sieraden, van alles. Wat bent u aan het maken? Een halsband aan het maken. Helemaal met de hand? Met de hand, ja. Ja. Zo te zien is dat redelijk zwaar. Het is zwaar werk, maar heel leuk werk. Alles maken, ik maak alles naar wens. Ik heb heel veel kleuren hangen, ik kan verschillende breedtes maken. Ik kan eigenlijk alles naar wens, kan ik wel voor elke hond wel iets maken. Nu maak ik van oude muziekinstrumenten, die blaas ik een nieuw leven in door er een lamp van te maken. En ideeën, het creatief omgaan met de instrumenten om er wat leuks van te maken. En geen enkele dezelfde, altijd wat anders. Wat ben je aan het maken? Een edelstenenhanger. En dat doe je helemaal met de hand, vlechten of iets dergelijks? Ja, knopen. Knopen vooral, niet vlechten. Nee, knopen. Ja. Mensen hebben hem net op bestelling besteld. Ik wil deze steen, ik wil deze kleur draad, ik wil dit symbooltje. En dan maak ik ze en dan kunnen mensen opkomen halen. En hoe komt u nou op een ontwerp? Ik ga zitten tekenen. Eerst tekenen? Ja, ik ga eerst tekenen. Ik moet ook tekenen, want het is zelfharende klei. Dus ik moet eerst van metaal 4 mm draad, moet ik eerst alles in elkaar lassen. En dan kan ik pas gaan kleien. Dus dat is toch wel heel wat werk. Het is best wel wat werk, ja. Hoe lang doet u nou over bijvoorbeeld deze mooie zwanenpaar? Daar doe ik 2 dagen over, als mijn vrouw me niet achter me vodden zit. Nou het is de 13e editie. Hoe zeker is het dat het volgend jaar er weer is? Dat ligt een beetje aan de organisatie. Op het moment is het een beetje een organisatie die gebaseerd is op het initiatief van 1 of paar personen. Dit jaar is dat ben ik dat en Els, die helpt mij mee. Andere jaren heb ik ook wel eens meer hulp gehad, maar ik heb het ook wel eens helemaal alleen gedaan. Dus het is een beetje een particulier initiatief. Maar het is wel heel veel hè, voor 1 persoon. Dat klopt, daar heb je helemaal gelijk in. En ik zou ook meer mensen erbij willen hebben. Daar heb ik ook al een keer een oproep voor gedaan. Zodat je er met meer mensen kunt dragen. En we eventueel wel een stichting kunnen maken. Zodat de continuïteit van de Venraadse kunstmarkt ook behouden blijft.